Het ging toen om de Europese titel. En Gerald Mamadeus verdedigde zijn titel voor de vijfde maal succesvol. En Tony Haveland, zesmaal Nederlands kampioen ISKA. Voor de 86, 87, 88, 90. In 90 mag ik gelijk rectificeren, dat jaar was hij geen Nederlands kampioen. En wel in 91 en 92. Goede serie. Europees kampioen in 89. Maar kon zijn titel niet verdedigen in 1990. Dit in verband met een elleboogblessure. Goede kicks van Tony Haveland. En hij blijft op zijn tegenstander afgaan. En Mamadeus moet een beetje inleveren. Die flair die hij had in de eerste twee ronden is hij een beetje kwijtgeraakt. Tony Haveland. Misschien hiervoor één tandje hoger, nu twee tandjes hoger. En de support van het Limburgse publiek is duidelijk. Wat goed geroep om Tony. En dat doet de bokser altijd goed, als je dat hoort. Het publiek staat achter hem. Gerald een beetje inleunen. Tony houdt zijn tegenstander op afstand. Spinning backfist die mislukte. Goed ontweken, Tony Haveland. Zijn spinning sidekick niet helemaal succesvol. Waarschuwing van de ene inwoner van Geleen aan de andere. Goede stoot nu van Mamadeus, maar het blijft toch een beetje Haveland die over is. Deze fase nu even voor Mamadeus. Goede kick naar het hoofd. En nogmaals. Oh, wat een goed inkomen van Mamadeus. Daar boekt hij veel winst mee. En het lijkt alsof Haveland een beetje aangeslagen is. Vier ronden, maximaal zeven. Goed ontweken weer Haveland. Hij staat op scherp. Goed oogcontact. Maar Mamadeus doet het zeker niet voor hem onder. Kicks, bokstechnieken weer van Mamadeus. Hoeken, linkerhoek, rechterhoek. Linker. En de bel is gegaan. Einde van de vierde ronde. Een enorm goed gevecht. Het publiek leeft echt heel goed mee. Maar ze zien hier ook een absolute topwedstrijd. Het had ook niet anders gekund tussen deze twee heren. We gaan er even uit. Na de onderbreking gaan we verder met Tony Haveland tegen Gerald Mamadeus. We zijn terug in Geleen voor kickboksen volgens de ISK-regels. Roger Mone roept de heren bij elkaar. Gerald Mamadeus, de Amsterdammer. Nedertop, Gerald L. in beeld. En het wacht is nog even op Tony Haveland. De bokser uit Geleen. En dan gaan we verder. Vijfde ronde, maximaal zeven. Deze partij loopt absoluut op een hoog niveau. Eerste ronde ligt voor de Mamadeus. Tony Haveland kwam heel goed terug. In die twee ronden daarop volgend. En het publiek is echt fantastisch hier. Maar niet voor niks worden zoveel partijen in Geleen gehouden. Even een rustig begin. Mode die even voor de camera langs loopt. En we zien nu een Haveland die meer uitdeelt. Kicks, kicks. En doorgaan. Maar Mamadeus is niet voor niks als eerste genoteerd. Als eerste uitdager op de wereld. Voor de ISK wereldtitel. Een topper. Even in de verdediging. Kicks. Weer van Tony Haveland. Die het nu weer even moeilijk heeft. En deze fase is duidelijk voor Gerald Mamadeus. En Tony Haveland heeft het gewoon een beetje moeilijk zelfs. Toch plotseling een wending, moet veel incasseren nu. En misschien toch die blessure waar hij vorige keer ook al last van had. Waardoor hij in zijn vorige bokspartij, geen kickboxpartij, onderuit toe ging. Een stoot op de lever, misschien wereldvanger. Krijgt ook veel te veel werk op zijn hoofd. Het is Mamadeus die nu duidelijk dicteert. Het is duidelijk te zien wat Tony Haveland doet. Hij beschermt zijn lever aan de rechterzijde, boven de gordel. Daar zit dat apparaatje. En dit is toch wel een enorme kentering in deze partij. Wat gebeurt hier, zegt Tony Haveland. Krijgt acht tellen rust.
Het is zeker nog niet afgelopen, maar Modéus is blij. Heeft daar zeker reden voor. Haapland kwam enorm goed terug. 7 tellen, 8. Punt in mindering natuurlijk. Hij bokst voor Hückelhoven, een Bundesliga-boksclub in Duitsland. Dat doen natuurlijk meer Nederlanders, zoals Delibas de aannemer. En natuurlijk Van der Leijden bij Leverkusen. Hij krijgt een levensstoot te verwerken. Misschien dat we dat hier kunnen gaan zien. Veel stoten van Mamadeus. Het verweer is, ja, matig. Mamadeus kan zijn hoeken uitkiezen. Als eerste genoteerd, als uitdager. Op wereldniveau. Tony Haapland staat in de wereld als 8e uitdager genoteerd. En in Europa als 5e. We gaan beginnen met de ene laatste ronde, de 6e ronde. En wat gaan we nu zien? We zagen het einde van die 5e ronde. Mamadeus ontketend, maar Haapland last van de blessure. Misschien ook wel mede door het hoge niveau wat weer even gehanteerd werd. Maar die twee voorgaande ronden, een licht voordeel. Tony Haapland. Maar het kan niet anders dan dat het heeft te maken met zijn blessure die opliep in die vorige partij. En nu, Haapland tegen de touwen. Duwt Mamadeus van zich af. Ja, natuurlijk, dat gaat Mamadeus opzoeken. Die lever van Haapland. Goede kicks weer. Hij laat Haapland niet inkomen. Goed weggedoken en gelijk weer inkomen met bokstechnieken. Haapland die verloor in 88 juni tegen Billy Murray. En het gaat eruit zien dat dit ook weer een verliespartij wordt. Toen om een Europese titel. Daarvoor tegen André Alpin ook om een Europese titel. En deze partij gaat gewoon richting één man. Dat is deze bokser uit Amsterdam, Gerald Mamadeus. Die vorm behaalde een hele sterke overwinning op Tommy van den Berg. En dit is ontluisterend gewoon wat hier gebeurt. Zo voor de bokser als Tony Haapland. Kijk eens even, dit is ontluisterend. De partij gaat maar één kant op en dat is Gerald Mamadeus. Tony Haapland moet gewoon te veel ontvangen. Het mag een wonder heten als hij het einde haalt van deze partij. En natuurlijk, Mamadeus moet het tempo hoog houden. Op bijna de helft van de winstpartij van Tony Haapland kwam toch tot stand via knockouts. De bel is gegaan, einde van de 6e ronde. Tony Haapland heeft het heel erg moeilijk. En natuurlijk gericht op het lever. En onderuit. Daar komt hij aan. En dat wordt dan gewoon te veel. We geven bal als Gerald Mamadeus gewoon geen ruimte om te winnen. Want dat neemt hij gewoon waar. Veelvuldig Nederlands kampioen ESK. Europees kampioen in 89. En deze man die heeft al zoveel gewonnen. Nederlands kampioen was hij ook al een keer, WKA in 88. All-Star karate, Nederlands kampioen, 4 keer achter elkaar. Gerald Mamadeus, 86, 87, 88 en 89. En daarnaast natuurlijk nog voor plezier als squash en tennis. En de heren Tullis erbij. En Roger Moon roept beide boxers voor de laatste maal bij hem. De laatste minuten. En hoe ver komt Tony Haapland? Zijn broer erbij, Leo en Gerard Vermulken. De 7e ronde. Sowieso laatste ronde. Ik kan voor Tony Haapland zeker niet te laat komen. Mamadeus bewaart overzicht, was gestoten heel gericht. Staat natuurlijk onbekend, behaalt veel overwinningen op punten. Maar hij sloopt zijn tegenstander.
En dat kan hij als een van de beste. Haveland weer tegen de touwen. En zo wordt het dan hoofdschijnlijk gelijk verdeeld. Hiervoor zagen we een Limburgse overwinning. En nu kan bijna niet meer anders dan een Amsterdamse overwinning. Kijk eens even. Combinaties van Jelop Mamedeus. Het ging goed voor Haveland tot en met die vijfde ronde. In die ronde ging het fout. Kijk eens even. Spinning sidekick. Haveland tegen de touw en neer. En kan dit nog lang duren? Haveland wordt echt gestraft. En dat is toch eigenlijk jammer. Zo'n absolute stopsportman. Een ambassadeur voor zijn sport. Maar dat geldt eigenlijk voor beide. En Haveland, het is afgelopen. Mamedeus behaalt een toch wel terecht overwinning. Als je deze man kan verslaan, ben je natuurlijk een absolute topper. En dan staat u twee toppers achter elkaar. Hiervoor won hij van Tommy van den Berg. Deze atleet. En die andere atleet heeft gewoon pech. Maar moet hij toch echt te veel ontvangen en dan weer zo'n stoot op de lever van Haveland. Spinning sidekick. Met vreugde ontvangen in de hoek, dat mogen duidelijk zijn. Rechte neerwaartse hoek en dan nog een linkerhoek. Opstoot. En dan die laatste stoot op de lever. En Haveland is neer. Moet gewoon te veel ontvangen. En terecht dat Roger Mone er een eind aan maakt. De winnaar, Jelop Mamedeus. De Amsterdammer, 24 jaar. En Wil Raven met de officiële uitslag. Ik heb heel even een dingetje van de huishouden. Ik had iemand is zijn autosleutels verloren. Dus daar laat ik niet weg. Royal Mail, een wit labeltje en een sleutel van een auto. Nou, als die auto er ook weer terecht gevonden is, zien we ook nog wat. Maar meneer is box bij Matuari. En rechts zien we Tony Haveland. En applaus natuurlijk voor beide boxers. Een gigantisch gevecht hebben ze afgeleverd. Met deze man als winnaar. Terechte winnaar natuurlijk. Haveland moest ditmaal het onderspit delven. Bood goed partij. Maar Mamedeus is gewoon een absolute topper. Boxen normaal gesproken één klasse lager. En Mamedeus, de winnaar. Hij wint op een knockout in de zevende ronde. Het is zijn 13e knockout. Zijn 32e winstpartij. Driemaal verloor hij. Maar de laatste dateert alweer van 1988. En natuurlijk de felicitaties voor Tony Haveland. Sportief gebaar van Jelop Mamedeus. Al buiten de ring zijn absoluut geen vijanden. Twee topsporters, twee atleten hebben we gezien. En een schitterend gevecht. Wat een reclame voor deze sport. Beter hadden we het niet kunnen hebben. En dan ziet hij weer wat frisser uit dan net in die zevende ronde. En dit mogen we graag zien. Schitterend gebaar, Jelop Mamedeus. Sportiever kan het eigenlijk niet. En hiermee besluiten we deze uitzending vanuit Geleen. Er komt er nog één uit Geleen, dan meer partijen van het Pro Kick Festival al daar gehouden. En we nemen daar ook nu van u afscheid. We hebben de nieuwe Nederlandse kampioen ISK bantamgewicht bij de dames. Fini Klee en Mamedeus verslaat Tony Haveland in een non-title fight. Tot ziens, tot onze volgende uitzending.